Om eigenlijk nieuwe mensen te werven, omdat we toch in een markt zitten waarin die goede mensen, tussen aanhalingstekens, goed te krijgen zijn. Omdat ik denk dat het belangrijk is om mensen te laten weten hoe ontzettend leuk ons vak is. Wat de mogelijkheden zijn binnen ons vak. Niet alleen in het soort horeca wat wij doen, maar ook in de instellingshoreca. Om te zorgen dat er zoveel mogelijk mensen weer zo snel mogelijk aan het werk gaan. Wij vinden het altijd heel belangrijk om mensen te werven en te enthousiasmeren voor de zorg. We zijn een organisatie die heel erg open staat voor ontwikkelingsmogelijkheden, dus vandaar dat wij meedoen. Douwenstaal bestaat dit jaar 100 jaar, altijd in deze regio, altijd in Sneek gezeten. Dus ja, als we dan mensen kunnen helpen om inzicht te geven in onze branche, dan doen we daar graag aan mee. De fulltime jobs, en dan heb ik het over specialist schoonmaakgebied, glasbewassing, dakgoten reinigen, riool ontstoppen. Al met al denk ik dat ik zeker een 5 fulltime functies op dit moment vakant heb. Binnen de horeca, met name in de zomer, wel een dusdanige piek ontstaat dat we eigenlijk altijd zitten te springen om goede handjes. Zoals je wellicht in de krant hebt gelezen, is er een tekort aan zorgmedewerkers. En dat is variërend van mensen in de keuken, facilitair medewerkers, handen aan bed, zorgkundigen en verpleegkundigen. Dus ja, als je denkt ik heb affiniteit met staal, geen bezwaar om in ploegendiensten te werken en onderdeel te zijn van een leuk enthousiast team, dan kun je ons altijd aanschrijven. Onze vacatures staan op de website. Bereidwilligheid, een stukje flexibiliteit, vooral vriendelijkheid en gastvrijheid. Alsjeblieft, dankjewel, dat moet erin zitten. De rest kunnen we altijd wel leren, dat is niet zo moeilijk. Ik zeg altijd zelf, als je de zorg in wil, dan moet je een warm hart hebben voor de cliënt. Ja, heb je een paar goede handen en wil je die laten wapperen, dan ben je zeker welkom. Nou, met name het veilig werken voor jezelf en de collega's, dat is een van de meest essentiële zaken die hier horen.